welkom in deze nieuwe video van Post, waar vandaag is mijn petekindje 2 jaar. En zondag wordt het feestje gedaan, maar ik moet een kaartje hebben. En ik ga eens kijken, eerst in de fun, over een leuk kaartje. Dus ik neem jullie mee. Ik ben ook al op school geweest en zo, ik heb even omgekleed. En dan gaan we nu met de fiets naar de fun. Ik heb een slinger gekocht, nog niet gekocht, maar ik heb er al ingelegd. En ook een ballon. En die zit er nu al in. Even zien. Deze. En om die kleuren past wel bij mij eigenlijk. Dus het is al heel gewoon in. Ik ga nu eens even kijken voor een kaartje voor en zo. Oké, hij verjaart vandaag. En ik heb nog niks in huis voor hem, dus gaan we even bekijken. Dus ik ben eens benieuwd of we kaartjes gaan vinden. Eigenlijk voor. Zo, ze hebben we alles gevonden. Kaartje hebben we. Dus meer moet dan niet zijn. Ook de slinger en zo hebben we gevonden. Die gaan we straks proberen ophangen. Dat gaat nog wat geworden met de slingers. Ik heb ook een mooi kaartje gevonden. Van Pumba. Dus dat wordt heel leuk. We gaan dat ze. We zullen het verjaarskaartje van Enzo eens een keertje schrijven. Dat lijkt me wel leuk om dat te doen. Ik denk dat ik nog kijk. Hier is het kaartje. Dus laten we dat schrijven. Een mooie envelop. Nog een stilo. Stilo. Je ziet mij wel niet. Zo, dat heb ik geschreven. Meer moet ik niet schrijven, want dat was eigenlijk al in een compacte kaart met al heel veel in staat. Zo, dat is een flop. De kind is er even, dus dan kunnen we zijn verjaarskaartje gewoon meegeven. Dat is gemakkelijker. Dan moeten we het niet brengen. Dat is veel gemakkelijker. Voilà, ik geef het mee. Hoeveel zorg voor het kaartje? Zo. We gaan het iets verslagen. Ik ben geen verpleging trouwens, dus het zal er misschien niet uitzien hoe het moet. Maar het is beter dan niet te verzorgen. Hè? Ja, ik doe ik hier nog zelf aan en zo'n ding allemaal. Dus, en hier moet je dat ook voor zorgen. Dus, die dingen ga ik even gaan uitdoen. Zo. En dan doe ik dit ook gewoon. Voor zorgen. Voilà. Hij is verzorgd. Er wordt er veel wat in.